Hallo, hallo. Hallo. Wat veel, wat veel. Als Sinterklaas. Sorry. De pers moet er even bij. Kijk eens wat hallo wij hebben. Allemaal. Ja, hallo, hallo auto's. Wat fijn dat u er bent. Ik denk dat het een goed plan is dat de gemeente Almelo binnenkort het water wat verder naar de stad toe. We gaan de schop meteen in de grond zetten, Sinterklaas. Ja, heel deze blij. Kinderen zijn heerlijk blij dat u er weer bent. Ja, heel erg blij. Goed zo. Zijn ze ook in één keer. Volgens mij riepen jullie heel hard Sinterklaas en nou ben ik hier en dan vraag ik mezelf af, en nu? En nu? En nu? En nu? En nu? En nu? Nou Sinterklaas, u moet natuurlijk ook ergens slapen hier in Almelo, hè? Ja. En daar hebben wij allemaal op bedacht. Maar kijk, je mag wel bij die meneer slapen, daar. Welkom. En bij dat meisje daar. Daar mag je wel slapen. Ja, maar het is niet zo'n groot bed. Ja, nee, daarom. Het bed is te klein. Het bed is te klein, is ja. Optie. En alle andere jongens en meisjes willen ook wel dat je bij hun in bed komt slapen. Ja, maar het lijkt me geen goed plan. Sinterklaas. Nee, Sinterklaas. Wij hebben daar al een hele mooie oplossing voor gevonden. Kijk eens. Want ongetwijfeld zijn er heel veel mensen hier waar u de komende dagen misschien wel mag slapen. Maar, ja, u bent natuurlijk wel een beetje kwaliteit gewend van Almelo, toch? Dat bedoel ik. Absoluut, want wij hebben hier in Almelo, met al die mensen die ervoor zorgen dat Sinterklaasfeest elk jaar gevierd kan worden, en zijn ze er weer in geslaagd om een fantastisch Sinterklaashuis voor u te vinden. Super. En daar heb ik hier de sleutel van. En die wil ik u graag geven, want die heeft u nodig om in dat mooie Sinterklaas Pieterpakhuis naar binnen te kunnen. Inderdaad. Die is inderdaad. Voor u. Dank u wel. En ik hoop dat u met heel veel plezier in dat huis, en jongens en meisjes, dat huis is hier vlakbij, een eindje verderop. En daar kunnen jullie de komende dagen heel vaak op bezoek komen. Weten jullie dat? En gaan jullie dat ook doen? Nou u heeft al allemaal bezoek de komende dagen, Sinterklaas. Geweldig. In de Prins Hendrikstraat staat Nobberschap hoog in het vaandel. Al meer dan 20 jaar hangen ze zelf de winterfeestverlichting op. En bijna alle bewoners uit de hele straat doen mee. Buurvrouwen schenken koffie en er wordt een hoogwerker gehuurd. Kijk hoe ze dat doen. Dit is een traditie eigenlijk, dat doen we ieder jaar. Dan doen we de winterverlichting hangen we op. En we maken met de bewoners de straat helemaal schoon. Alles wordt aangeveegd. En schoongemaakt. En het is een beetje voor met de bewoners in contact komen met elkaar natuurlijk. Bij mij weten doen we dit ongeveer vanaf 1998. Ja, ieder jaar dan eerst was er kerstverlichting. Nou is, noemen we het winterverlichting, maar goed, dat maakt allemaal niet zoveel uit. En daar zijn we dan mee bezig. Ja, dat kost best wel wat. We hebben nu ook een hoogwerker, maar met steun van St. Joseph, de woningstichting, hebben we dit weer voor elkaar gekregen. Daar zijn we zeer dankbaar voor, want anders is het natuurlijk ontzettend werk. Want we hebben dat in het verleden wel met ladders allemaal gedaan, maar
Ja, we worden ook allemaal een dagje ouder. Dat is niet meer zo gemakkelijk. De dames die helpen ook mee op de straat. En er zijn een groepje dames die zetten koffie en die halen koek, Lubbes, bakkerij Lubbes, die sponsort ons. Hoe heet die slagerij Otten? Die regelt ook nog altijd hapjes. Daar zijn we zeer dankbaar voor. Het is meer een heel straatgebeuren. Ongeveer een jaar of, weet ik niet precies, 6 geleden, toen is de hele week was in lichtje. Heeft ook Sint-Joost waarmee geholpen. Maar je moet wel mensen hebben die daar ook blijven oppakken. Want ja, gebeurt er niet, dan gebeurt er niks. En helaas zijn de andere straten een beetje afgehaakt. Maar wij doen dit al zo lang. Vorig jaar is het overgeslaan. En dat vonden toch mensen ontzettend jammer. En daarom hebben we dit jaar toch maar weer opgepakt. Dit jaar was het Herma Rikmanspoel die er weer mee begonnen was. Henk Grothuus, die was van het begin altijd er al bij. Benny de Jong, Piet Nijhuis. De jeugd hebben we nu Frank, Dennis. Ja, er zijn zoveel mensen eigenlijk. Eigenlijk de meesten uit de buurt. Vorige week hebben we een briefje persoonlijk afgegeven bij de mensen. Dat we dus verlichting weer op zouden hangen en de straat aan zouden veren. Nee, het is niet verplicht, maar ik ben blij met zo'n grote opkomst. Ik werd gevraagd door Geert Cornelissen en ook Esther Hamming die dit produceren. En ja, voor Scrooge dan mag je mij 's nachts wakker maken. Dat vind ik alleen maar leuk om te doen. We repeteren vanaf 26 november en dan repeteren we zeg maar een maand. En dat moet ook even kijken. 23, 24 en 25 december zijn de voorstellingen hier in het theaterhotel in Almelo. En er zijn 2 avondvoorstellingen en 1 matinee is er zelfs, 1 middagvoorstelling. Dus je kunt vooral de eerste dag kun je nog langs de Bethlehem Boulevard lopen. Zo de theaterzaal in. Er zijn allemaal leuke arrangementen met diner ervoor en eten daarna. En allerlei dingen die je kunt doen, allemaal rond kerst. En vooral een hele mooie, ontroerende voorstelling waar het vooral over geven gaat. Soms is het stil in het oude huis. Gaat de tijd al zo langzaam voorbij. Ben ik de hertaler. De hertaler? Ja, hertaler. Ik bedoel, Scrooge is zo'n bekend verhaal. Maar we gaan hem natuurlijk wel een beetje op onze eigen manier doen. Dus de alle oude waarden van Scrooge, van het nare, schraperige van die man, blijft erin. En al het warme, zo iemand die zijn leven beziet en uiteindelijk denkt van ja, ik moet het toch anders doen. En het warme kerstgevoel, dat zit er allemaal in. Maar het zit er ook een beetje op onze manier in. Jonne, ja, dan hebben we nog Pieter, Olivier, ik weet niet of, ja, Olivier is ook, fantastisch Olivier. Dan hebben we ook nog Matthew, dat is Jesper Lof. Kom maar naar voren Jesper. En natuurlijk kleine Timmy, of de Tiny Tim, en dat is Simeon Bill. De familie Cratchit bijvoorbeeld, Pruidenorg plat. Maar niet zoveel dat mensen die Twents niet verstaan het niet meekrijgen. Het zit hem ook in, het zit hem in details vaak. Hè? Het zit hem, Twents dingen, hoe wij dingen beleven zit heel vaak een beetje tussen aju, tussen neus en lippen. Hè? Onze waarheid zit vaak ook tussen neus en lippen, tussen de regels. Dat zit in het script ook een beetje in. Maar aan de ene kant is het het oude, vertrouwde Scrooge verhaal. Aan de andere kant is het gaan, ja, zoals wij dat hier doen. Thank you.
Kunstenaar Marinus Boezem heeft in 1995 de matras, een heel gewoon voorwerp uit het huiselijk leven, verheven tot monument. Die tegenstelling heeft een humoristische werking. Lekker liggen,